Trainer Royans, Nieskijk is bekend maken dat Jo na dit seizoen Heerenveen verlitten. In goed doel is, zoals in het Passenbroek zit. Hoe ben je hem daar bij gaan? Nou, op vakantie, ik kwam 30 december terug en toen had ik contact met Johan Hansma. En toen vroeg hij of ik het een goed idee vond om 4 januari te gaan zitten. En, nou ja, dat was gisteren. En gisteren, nou, ik wist niet eens zeker of dat onderwerp ook ter tafel zou komen. Maar de club gaf aan dat ze niet zouden verlengen. En ik gaf ook aan dat ik niet zou verlengen. Dus ja, dan is het in goed overleg. En we hebben 2,5 uur gesproken. Goede sfeer. Ik vind dat de club het goed heeft gebracht. En nou ja, we hebben duidelijkheid en we gaan er nog iets moois van maken. Ja. Waarom wil je het vinden bij Heerenveen? Ja, ik denk toch dat er in het verleden toch te veel gebeurd is. En niet zozeer, want het is met de groep gewoon lekker werken en we ontwikkelen ons allemaal. Ja. Maar er is denk ik toch te veel gebeurd en dan is het goed om denk ik goed af te sluiten. Ja. En dat iedereen zijn eigen kant op gaat. Ja, wat doel je dan op als er is te volle gebeurd? Nou, dat ga ik nog niet allemaal herhalen. Daar zijn de journalisten voor. Dus ja. Het is, we hebben... De club heeft ook aangegeven dat in feite in juni ben ik onder protest doorgegaan. Zo hebben ze dat geformuleerd en dat klopt ook wel eigenlijk. En ja, die situatie... Ja, ze hebben er eigenlijk niks van gemerkt. Daar heb ik een compliment voor gekregen. En het gaat de goede kant op. Maar dat is wel zo. En dat is eigenlijk voor een gedeelte is dat nog steeds zo. En, dus vandaar. Ja, maar ik snap dat je net helemaal uitlezen zullen over nou ja, wat er allemaal gebeurd is. Maar wat is dan kijk het punt waar Troy zegt van ja, nou ja, dat is toch goed het van mij niet meer. Ik probeer toch een beetje de vinger op te lezen wat het dan krijgt Weststaat. Ja, maar dat... we hebben lang met elkaar gesproken. En daar zijn ook al dingen langsgekomen, maar dat houden we gewoon binnenboord. Ja. En dat is ook het verstandigste, want we zijn op de goede weg. Het is veel rustiger. Er is tijd over dingen heen gegaan. En we zijn aan het groeien en dan willen we graag met een prijs willen we dat belonen. En die prijs zou dan Europees voetbal zijn. Ja, nee, dat zou hartstikke mooi wezen. Maar je wilde eigenlijk, komt het eigenlijk uit net het achterste van je tong litten, waarom je nou Heerenveen verlitten wilde. Ja, maar dat is ook niet nodig en er is al genoeg over gezegd door anderen en soms ook wel door mij. En, dus ik wilde het heel graag afsluiten en dit seizoen wil ik ook graag goed afsluiten. Want ja, ik vind dat we nog een missie hebben en die missie, daar zitten we halverwege. Ja. Maar toch zullen er heel veel mensen wijzen die zullen zeggen van... Ja, wat gaat nou goed? Fantastische riegen gewoon. Volgens mij hier zit in de spelersgroep. Ik al je koekenij. Waarom net trok in? Ja, maar ja, het is van beide kanten. Dus wat dat betreft is er ook... ja, er is duidelijkheid en so be it. Ja. Ja, toch bloedt het een beetje hing je met mij. Waarom? Nee, dat begrijp ik ook wel. Dus... De club heeft ook naar mij toe ook niet zeg maar alles, denk ik, gezegd wat er misschien wel is gebeurd. Maar dat is ook niet belangrijk. Het is belangrijk dat je van dingen hebt geleerd. En ik denk dat ik ook weer veel heb geleerd van met name het voorseizoen. En nou ja, daar kun je misschien in de toekomst weer je voordeel mee doen. Ja. Dat weet ik zijn dat jouw relatie met Johan Hansma net helemaal geweldig is. Wat kun je daar dus zeggen? Ja, ik weet niet wie dat zegt hoor. Want er wordt zoveel onzin gezegd. Die is prima. En dat is zeker dit seizoen. We hebben elke week hebben we overleg en daar is niks mis mee. Er is veel meer duidelijkheid. Hij is verantwoordelijk voor het aankoopbeleid en ik heb daar alleen als trainer een adviserende rol in. Dus dat is niet waar. Dat is het. Dus bij deze. Dankjewel. Graag gedaan. Okay. Ramon Zomer, werd net bekendgemaakt. Trainer Royans gaat het seizoen wel afmaken, maar daarna gaat hij weg. Kwam het voor jou nog als een verrassing? Nou ja, je hebt natuurlijk het een en ander wel gehoord wat de laatste... Wat vorig jaar misschien een beetje heeft gespeeld. Dit jaar gaat het een stuk beter, denk ik. En ik was er vorig jaar niet bij. Dus dat is voor mij heel moeilijk om daar een conclusie uit te trekken waarom en om welke reden die dan op dat moment weggaat. Ja. Als het aan jou gelegen had, wat voor keuze had jij dan gemaakt? Heb je gezegd van blijf maar? Voor mij had hij mogen blijven, ja. Dus ja goed, daar ben je als speler altijd afhankelijk van. Dus dat maakt ook niet zoveel uit. Je weet dat ook in voetballerij dat het zo speelt. En je ziet het nou ook bij FC Twente, dus dat kan heel snel gaan. Ja, dat is absoluut waar. Wat is jullie eigenlijk als selectie medegedeeld?
Ons is net als de selectie meegedeeld voor de selectie dat de trainer aan het einde van dit seizoen stopt en eigenlijk ook meer niet. Nee, geen uitleg of wat dan ook? Ook misschien iets vanuit de directie of zo? Of? Nou ja, goed, we zijn hier net een paar uurtjes bij elkaar, dus we hebben even een korte toespraak hebben gehad en daarin werd duidelijk dat hij volgend seizoen weggaat. En daarna was het gelijk eigenlijk naar het veld, dus zoveel tijd is er nog niet voor geweest ook. Nee, Roy Jansen heeft het zelf even uitgelegd ook van hoe en wat. Ja, hij heeft gezegd dat in goed overleg dat ze besloten hadden dat ze volgend jaar niet verder gingen. Dus dat is ons meegedeeld. Snap je het? Ja, dat zeg ik. Dat is voor mij denk ik heel moeilijk. Want het laatste half jaar ging het wel vrij aardig, denk ik. 7e plek en er was er niet zo heel veel op aan te merken. En misschien vorig seizoen is het natuurlijk wat minder jaar geweest. En dat is voor mij heel moeilijk om te zeggen waarom of wat de redenen zijn. Ik denk dat dit half jaar dat wel prettig ging. Ja, je kunt ook zeggen, hè, er zullen ook veel mensen die zullen zeggen van het gaat nu toch goed. Ze hebben het weer op een rails, fantastische reeks ongeslagen wedstrijden erbij. Waarom? Past die bij Heerenveen misschien ook wel? Ja, dat is voor mij, dat zeg ik nogmaals, dat is voor mij heel lastig denk ik. Dit half jaar heb ik prettig gewerkt en goede resultaten. Dus ja, dan moet je het eigenlijk denk ik aan de trainer zelf of aan de directie vragen met welke reden ze uit elkaar gaan. En dat is voor mij heel lastig. Oké, dankjewel. Oké, graag gedaan. Victor Delm, bekendgemaakt dat jullie trainer na dit seizoen niet verder gaat. Hoe is dat bij jou aangekomen? Ja, het was eigenlijk geen verrassing. Ik heb met hem veel gesproken en voor mij was het geen verrassing eigenlijk. Nee, we hebben ook met Roy Jansen wel gesproken bedoel je? Ja, en ik had de idee. Ja. Wat heeft hij tegen jou gezegd? Waarom gaat hij weg? Nou, dat heeft hij niet gezegd, maar wel andere dingen. Ja. Het kwam dus niet als een verrassing, maar wat vind je ervan dat hij na dit seizoen weggaat? Ja, ik weet niet eigenlijk. Hij heeft niet een hele goede periode gehad. Daar hebben we niemand gehad eigenlijk deze 2 jaar. Nu draait het wel beter. Maar ik vind het ook jammer. Hij is heel menselijk en vriendelijk. Dus hij is een goede persoon. En ik wens hem veel geluk. Ja. Dat zijn mooie woorden. Ja. Er zijn ook heel veel mensen die zullen zeggen, het gaat nu juist zo goed. Wat een belachelijke keuze om dan ermee op te houden. Snap je dat? Ja, misschien is het komt het niet alleen door de club. Het is altijd twee kanten van de munt. Maar wel, we hebben goed gepresteerd. Eigenlijk de laatste 3-4 maanden. Maar als de club moet op zichzelf denken. En misschien hebben ze andere plannen.